Het is weekend en welkom allemaal bij weer de allereerste weekendvlog van dit jaar. Het is voor mij vandaag vrijdag. Het is vrijdagavond, middag. Volgens mij is het bijna avond. Het is 4:30 geweest. Rio die zit al de hele dag hier, want ze zijn, zoals je misschien in de weekvlog van afgelopen zondag hebt kunnen zien, kon je zien en daar had je ook kunnen horen dat ik heb verteld dat, dat ze best bezig zijn in de straat en dat Rio dat best eng vindt. Dus Rio die zit lekker hier bij mij altijd in mijn kamer en soms beneden even apart. Maar goed, het is in ieder geval vandaag voor mij vrijdagavond en mijn weekend gaat beginnen. Ik heb niet heel veel te doen met school, dat is wel weer heel erg fijn. Maar daarentegen heb ik wel nog een aantal andere dingen moeten doen. Ik heb net de video geëdit, die is nu daar aan het uploaden. Is bijna geüpload en ben ik daar vast vanaf voor het weekend. En wat dit weekend me eigenlijk gaat brengen is voor mij ook een klein beetje een vraag. Wat ik nog wel even wil meegeven, en dat wil ik nu zeggen voor ik het straks compleet allemaal ga vergeten. Er zal niet elke week een weekendvlog online komen. De weekendvlog zullen woensdag online komen. Maar dat zal niet elke woensdag worden. Want het kan ook zomaar zijn dat ik een weekend geen tijd heb om te filmen. Oh. Er gaat geen lachen. En in mijn stageperiode. Ik heb namelijk nog 3 weken de tijd. En dan ga ik mijn stage in. En dat is eigenlijk ook wel een heel tricky dingetje. Ik ga mijn best doen om daar natuurlijk de weekvlogs wel gewoon in proberen vol te maken. Dat ik in ieder geval elke week 1 video online kan plaatsen. Er zal best een keer een week komen dat het me dat niet lukt. En dat ik dan gewoon een hele week doorfilm en dat hij dan gewoon een week later online komt. Maar ik moet mijn tijd goed gaan verdelen. En niet te veel bezig zijn met eigen dingen. Maar me echt storten op mijn stage. Maar dat gelukkig nog even niet. Ik heb nog 3 weken de tijd voor de stress kan gaan beginnen. Ik heb wel mijn stage net even een mail gestuurd. Met de vraag of ik misschien nog wat dingen moet regelen voor ik bij hun kom stage lopen. Of dat ik misschien nog een langs moet komen voor een gesprek of zo. Want ik heb nog helemaal niks van ze gehoord. Dus ik heb net even niks een mail gestuurd. In de hoop dat ik daar zo snel mogelijk antwoord op krijg. En anders dan zie ik ze gewoon mijn eerste stage dag. Maar ja, ik ben heel erg benieuwd. Er ligt wat wasgoed op mijn bureau zoals je kan zien. Dat moet ik vanavond allemaal even een beetje opbergen. Ik heb er even 2 cadeautjes ingepakt. 1 cadeautje voor mijn moeder. Die had ik een paar weekjes geleden al gekocht voor de gewoon een kleinigheidje. En ik wilde eigenlijk een bioscoopbon doen van de bioscoop hier bij ons. Maar ik dacht, ik kan beter even wachten omdat ik niet zeker weet of ze graag naar de bioscoop wil. Omdat ze nog steeds een beetje top met haar gezondheid. En ik heb natuurlijk nog een klasgenootje die volgende week jarig is. Mijn moeder is 16 januari jarig en mijn klasgenootje 17 januari. Dus ja, ik stond eigenlijk op het punt om gewoon niks te doen qua klasgenootjes. Omdat je dan blauw op een gegeven moment blijft kopen voor elkaar. Maar ik denk, ja weet je, een kleinigheidje vind ik wel leuk. Dus ik heb iets leuks voor haar gehaald. Kan ik helaas nog niet zeggen, want deze vlog komt woensdag online. Dan is het de 16e en de 17e, de dag daarna is ze jarig en dan zou ze al weten wat het is. Dus dat zien jullie gewoon in de weekvlog van volgende week. Maar, of tenminste van komende zondag voor jullie. Maar ja, in ieder geval voor mij een hele rustige dag geweest op school ook vandaag. Niks raars gedaan of zo. Ja, ik heb gisteren wel wat raars gedaan. Ik heb mijn knieven eruit. Dus ik loop nu met een soort kous of een soort rekverband achter om me. Rio, kom hier. Ik loop met een soort rekverband om mijn knie, omdat het gewoon best wel zeer doet als ik loop en zo. Maar ja, ik moet wel blijven bewegen. Mijn haar zit heel irritant. Ik heb vanmorgen gedoucht, maar mijn haar wil niet hoe het hoort te zitten. Maar ja, ik ben dus eigenlijk druk bezig geweest de hele middag sinds ik thuis ben. En ik ga nu even een paar YouTube-video's kijken. Even kijken of ik video klaar is met uploaden. Dan kan... Excuse me. Dan kan ik mijn MacBook gewoon opruimen. En dan, ja. Ik kan het weekend echt gaan beginnen. Ik heb daarnet, ben nog lang even langs de Action geweest. Natuurlijk. Wanneer ga ik niet langs de Action? En daar heb ik deze De-stress en Refreshing Your Skin Peel Off Glitter Masks gekocht. Lijkt mij heel erg leuk. Ik heb geen idee. Ik hoop dat het is. Zitten er vier in? Dus ik ben heel benieuwd of dat een beetje werkt of zo. Ik heb hier trouwens mijn mandje opgeruimd wat betreft de make-up dingetjes die ik hier en daar gebruik. Dit zijn echte dingetjes. En hier ligt het cadeautje voor mijn moeder. En die van mijn klasgenootje staat daar achter.
In de hoop dat ik dat niet ga vergeten dat hij daar staat. Want anders dan is het volgende week helemaal stress waar ik dat cadeautje heb gelaten. Want dan ben ik het natuurlijk weer kwijt. Maar goed, ik ga even mijn gemak houden. Ik ga even een paar planningen maken in mijn agenda. En dan kan mijn weekend gaan beginnen. En we eten vanavond bij Nina. Dus dat is sowieso lekker. En ik ben al 5 minuten aan het kletsen. Dus door naar de volgende clip. Goedemorgen. Het is voor mij vandaag zaterdag natuurlijk en ik ben wakker. Ik heb me lekker aangekleed, tenminste half aangekleed. Onderkant wel, bovenkant nog niet. Maar ik ga vandaag naar Reden Kerk en dat is eigenlijk de reden waarom ik om 8 uur 's ochtends voor 8 zelf, dus kwart voor 8 werd ik wakker, of ja, kwart voor 8 werd ik wakker gemaakt. Maar dat is dus de reden dat ik zo vroeg op ben. Normaal slaap je een beetje uit in het weekend. Nou ja, ik niet vandaag en ik ben gisteren ook heel erg laat geslapen hoor. Maar ik ga dus vandaag naar Ridderkerk toe met mijn ouders. En mijn oma, die gaat ook mee. Want mijn moeder is heel erg van taarten bakken en zij wil daar spelletjes gaan halen om weer dat taarten bakken op te pakken. Oef, jongens, och, ik ben nog veel te moe. Dus ja, dat gaat ze gaan vandaag eigenlijk doen. Ik ben verder op zich best wel energiek. Ik heb mijn babbeltje vanmorgen al wel weer bij me. Dus ik ga me eigenlijk gauw klaarmaken. Bed opmaken. Dat daar opruimen. En dan gaan we naar de kerk. Ik ben een beetje verkouden. Beetje grieperig voel ik me. Maar daar gaan we niet aan toegeven. Want we gaan gewoon lekker die hard door. Nieuw jaar, nieuw me. Dus let's go. Weg met alle negativiteit. En go, go, go. Met die positieve spirit. Klaar. Ik ben klaar. Ik heb ook gewoon niet moeilijk gedaan. Gewoon foundation opgedaan, wenkbrauwen, oogschaduw, mascara en that's it. Meer niet. Oh ja, en highlighter en blush. Ik heb ook nog helemaal niks op mijn lippen gedaan. Had ik nog even geen zin in. Ik ga mijn schoenen aandoen en ik ga mijn bed opmaken, want dat moet ik nog wel doen. En we leven inmiddels om... Oh, ik zag mijn tijd staan. 19 minuten over 8. Wat... eigenlijk gewoon hartstikke prima is. Want dat betekent dat ik gewoon nog heel even de tijd heb. En ik heb mijn koffie. Maar omdat ik vergeet elke keer. Ik doe daar koude normale melk in tegenwoordig. Maar als ik dit doe, koelt die koffie af. Dus als ik dan wat drink, is ik ook koude koffie te drinken. Ik heb het niet door. Het is wat anders als je gewoon koffiemelk erin doet. Want dat koelt niet echt heel snel af of zo. Maar goed. Ik ga mijn schoenen aandoen, mijn bed opmaken, mijn tas even pakken. En al mijn tas hoef ik niet te pakken, maar ik moet al mijn schoolspullen eruit halen. Want anders ga ik met een schooltas met schriften en dingen naar een taartenwinkel. En dat hoeft niet. Dus ja. Oh, en trouwens, super super lief. Dit wil ik nog wel even mededelen. Mijn lieve, lieve, lieve klasgenootje Ashley. Die, ik heb natuurlijk voor haar verjaardag vorig jaar, dat heb ik natuurlijk ook gefilmd allemaal. Heb ik haar een tatoeage gegeven en... het liep iets duurder uit dan dat het eigenlijk gepland was. Maar goed, ik denk, joh, weet je, vooruit dan maar. Want ik had voor haar vorig jaar een platenspeler gehad die ik nog steeds heel erg gebruik. Alleen ik moet alleen nog steeds leuke platen gaan halen. Ik heb heel veel platen van ouderen. Kijk, ik ken wel Bob Marley en Elvis Presley en zo. Maar het is niet echt van mijn tijd. En nu dacht ik dus, ik dacht niet. Zij begonnen ooit, zeg van joh, wat wil je eigenlijk voor je verjaardag? Ik zeg, wat ben je vroeg? Ik zeg, we hebben nog 8 maanden de tijd. Maar omdat die tatoeage heel erg duur was, ze moet niks. Ik heb al tegen haar gezegd dat het niet hoeft, maar zij wil mij dus ook voor hetzelfde bedrag iets teruggeven. Maar ik weet bij god niet wat. En ik kom deze tas tegen bij de Primark en deze wil ik al eigenlijk heel erg lang. Ik heb deze in het geel. Maar deze kleur wilde ik al heel erg lang. En ik had dus totaal geen geld, niks bij toen we erheen gingen. Dus ik heb hem van haar alvast gehaald. Dat betekent natuurlijk wel dat het de kosten van die tas alvast van het bedrag afgaan wat ik eigenlijk van haar krijg. Maar dat geeft niks, want ik wilde deze zo graag. Ik vind de kleur zo leuk en zo mooi en natureel. En de binnenkant is super leuk. En het leuke is dat zij nu de zwarte variant heeft.
Die wilde ik eigenlijk eerst ook. Maar ik dacht, ik vind dit leuker bij mij passen. Ik ben niet zo... Zwart vind ik zo saai vaak. Dus ik heb die tas van haar gehad. En ik ben er super, super blij mee. Ik gebruik hem echt niet al 2-3 dagen achter elkaar door. Normaal wissel ik elke dag mijn tassen. Maar nu niet. Want ik vind hem gewoon heel erg leuk. En het fijne aan die tassen. Want ik heb ook zo'n tas in het groen van de Primark. Maar het fijne aan die tassen vind ik eigenlijk dat je alles er gewoon in kan gooien. Ik vind het gewoon altijd chillste zulke tassen. Er zit geen rits in, dat is het enige nadeel. Maar dat maakt me op zich niet uit, want je houdt hem toch tegen je lijf aan. Maar goed, ik moet niet te veel kletsen, want ik moet door. Want anders gaan mijn ouders straks weg zonder mij. Dus ik moet mijn bed nog opmaken, koffie opdrinken, video verder kijken. Even gaan social media checken, heb ik ook nog niet gedaan. Tanden poetsen, lippen doen en dan gaan we weg. Ja, op de washeid zelf doen. Oh, zo. Een plank. Een blauwe plank. Oh, olifantjes. Olifantjes. Ah ja. Goed. Kun je het meenemen? Dit vind ik wel leuk, bladeren. Nee, maar die niet. Dat vind ik leuk, die leaves. Mijn boom ook, dat is een zoekeroes. Zelf zeg wat. Oh, gingerbread man. Van die gingerbread man. Ja, neem maar mee, want ik heb voor de kerst van. Is leuk. Is wel leuk. Oké. Rust. Ik ben de hele dag druk bezig geweest. Ik ben vanmiddag ben ik bij mijn opa en oma geweest. Tenminste bij mijn oma. Mijn opa was niet thuis. Ik was bij mijn oma geweest. Even een bakje gedaan. En vervolgens belde mijn moeder me dat mijn nieuwe BH's binnen zijn gekomen. Die zouden eigenlijk komende maandag pas binnenkomen. Maar die zijn nieuw binnen. Zoals, ja, hoe eerder hoe beter natuurlijk. En alles paste gelukkig. Dus alles heb ik gelijk netjes opgeborgen. En helemaal top. Nu ben ik net klaar. Ik heb even... wat muziek aangezet. Lekker wat op de achtergrond. Ik ga het hondeneten doen. Ik ga zo zelf eten. We hadden nog wat sla. Dat ga ik eerst opeten. En daarna ga ik even kijken of ik misschien nog iets van... het is zaterdag, dus we gaan waarschijnlijk gewoon patat en snacks eten. Dus even kijken. Ook heb ik mijn nagellak eraf gehaald. Super lang geleden dat ik gewoon een normale nagels heb. Ik heb me wel een beschermende nagelvaarder over gedaan. Puur om het feit dat mijn nagels heel bros zijn en heel snel breken. Maar ik heb geen kleur nagellak meer op. En het is heel erg wennen eigenlijk. Ik heb echt de hele tijden weer gewoon alleen maar nagellak gedragen. En nu alleen even harder erop. Maar goed, ik vind dat best. Laat mijn nagels maar gewoon even lekker bijtrekken. Met stage mag ik het trouwens toch niet op. Dus ja. Hey. Who cares verder? Ja. Ik ga even mijn sla eten. En als ik dan nog honger heb vanavond, ga ik waarschijnlijk... nog wat snacks eten. Maar even kijken. Ik ben niet zo'n hele grote eten met de laatste tijd. Ook zeker geen snoepen meer of zo. Ik eet geen chips meer. Ik eet geen snoep meer. Heel af en toe wel eens een snoepje tussendoor of zo. Maar eigenlijk ook gewoon bijna niet meer. Goed. We leven inmiddels een stukje later dan dat het eigenlijk was. Ik heb de hele avond mijn plaatspeler lekker opgehad. En lekker muziek gedraaid. Zet je heel even hier neer. Zoals ik dus net al zei, heb ik de hele avond mijn plaatsspeler opgehad. Ik heb muziek gedraaid en ik heb mijn bed gedaan. Die is netjes. Net nog even naar beneden geweest om een deel van Wie ben ik te kijken. En ik ga lekker slapen nu. Morgen moeten we naar de stadswerf, moeten we boodschappen halen. En naar de kruidvat misschien voor een nieuwe tandenborstel voor mij. Een nieuwe elektrische tandenborstel. Even kijken. Maar... ja. Ik hoor wat. Ik weet niet wat het is. Het zal wel. Ik ga lekker mijn bedje in, jongens. Ik ben er klaar voor vandaag. Ik zie jullie morgenochtend. Goedemorgen allemaal, het is voor mij vandaag zondag en
Wat er vandaag op de planning staat is eigenlijk voor mij ook een beetje een vraag. Ik zou met mijn vader meegaan naar de stadsurfing in Lidl, maar nu in plaats van ga ik, gaat mijn moeder. Dus ik blijf hier. En daardoor dacht ik, ik ga dan lekker een maskertje op doen. En ik heb dit glittermasker bij de Action vandaan. En hij is dus roze en er zitten echt gewoon glitters in. Zo grappig. Ik heb hem alleen op het onderste gedeeld, omdat ik mijn haar net gewassen heb. En ik had geen zin dat het weer in mijn haar ging zitten. Dus dat komt later wel. Ik ga naar beneden. Ik ga even op de vogels passen als mijn ouders weg zijn. En als ze dan terug zijn, dan ga ik deze eraf halen. Het is een peeling-off masker. Dus komt helemaal goed eigenlijk, denk ik. Ik hoop dat hij er makkelijk afgaat. En anders dan heb ik een probleem. Ik heb 3 doosjes gehaald. En ik dacht, weet je, ik ga mijn klasgenootje er ook eentje geven. Want die is bijna jarig. Dus ik heb daar 2 kleine cadeautjes staan voor haar. En daar heb ik ze ook een maskertje bij gedaan. Ik denk, misschien vindt ze het ook wel leuk om uit te proberen. En vindt ze het niks, dan vindt ze het niks. En vindt ze het wel wat, dan kan ze altijd meer doosjes halen bij de Action. Want ze zijn echt zo chill. Ik vind ze heel grappig eigenlijk. Het is gewoon meer een geintje dan om het serieus te bedoelen. Goed, mijn masker is nog steeds aan het drogen. Dit deel is nog steeds nat. Dit is helemaal droog aan deze kant. Maar die kant is nog steeds nat. Dus ik moet nog steeds wachten. Daarentegen ga ik wel alvast weer in de mol terugkijken. En even eten. En daarna ga ik mijn maskertje eraf halen. Maar want ik heb Wie is de Mol gisteren helemaal niet gezien. Dus die gaan we nu terugkijken. Goed, ik ben nog steeds Wie is de Mol aan het kijken. En volgens mij zit er nog steeds overal een klein restje masker. Maar goed. Ik weet niet. Ik zit nu in het laatste deel van Wie is de Mol. De opdracht. Tenminste, degene die eruit gaan. Ik weet niet. Ik vind het... Ik had bij de eerste aflevering mijn doel gezet op Nikki, Jamie en Niels. Waarin Jamie aan kop stond als de mol. Niels denk ik sowieso niet. Niels doet te hard mee en kiest zo hard voor de groep. Dat ik denk, dat kan niet. Niels kan de mol niet zijn als jij zo hard voor al het geld gaat. En je zo hard inzet. Want de mol wil juist geen geld in de pot. En Nikki is te levendig met alle spellen. Zij doet zo hard mee. En ik weet niet. Bij Nikki heb ik nog steeds ergens mijn twijfels. Jamie daarentegen heb ik ook mijn twijfels over. Hij blijft heel apart, maar hij zet zich wel in voor alle spellen en het geld. Dus ook dat vind ik apart. Als je de aflevering van zaterdag hebt gezien, heb je kunnen zien dat de aflevering met de film, waarin ze dus de jokers gingen bespreken, daarin werd er dus, zijn er dus 4 blijven zitten. Waaronder Rick Paul. En ik heb een vermoeden dat hij ergens de mol is. Hij leidt zoveel af. Hij doet en zegt zulke rare dingen. Hij gedraagt zich heel apart. Hij blijft zitten. Dat had natuurlijk een totale vergissing kunnen zijn. Maar hij had ook kunnen weten dat als je blijft zitten, er 250 uit de pot verdwijnt. Heel erg apart. Ik weet het niet. Ik vind het heel raar. Hoe hij zich gedraagt, dat is heel sneaky. De eerste aflevering gelijk een dealtje sluiten met Niels. Waarom doe je die dingen? Dat doe je niet voor jezelf. Tenminste, dat doe je niet voor de groep. Dat doe je waarschijnlijk voor jezelf. Om de ander om de tuin te leiden. Ik vind het heel raar. Maar ik ga het laatste deel van Wie is de Mol kijken. En ik ben heel benieuwd hoe het eruit gaat. Tja. Evie is eruit. Vind ik op zich niet raar. Ik had haar totaal niet verdacht als de mol. Zij zat gewoon echt in het spel. Ze genoot overal van. Ze ging overal voor. Ik had haar echt niet verwacht als de mol. Dus ja. Het is jammer dat ze eruit is. Tuurlijk. Maar ja. Je gaat nu ook geen aflevering meer tegemoet. Waarin er niemand uitgaat. Want het was natuurlijk gewoon aflevering 1. Maar ja. Het is jammer. Maar ze heeft wel goed gedaan. En als dit niet iets voor jou is. Dan is het misschien maar beter als je er snel uitgaat. Dus ik vind het wel heel erg tof eigenlijk. Dus dat betekent dat mijn verdachte er nog wel gewoon steeds in zit. Spannend. Vind je het ook leuk, Rio? Is leuk, hè? Heel spannend en grappig. Ja, jongens. De mol zit er dus nog steeds in. Wauw. Dit is trouwens de eerste keer dat ik Wie is de Mol kijk. Ik heb nooit Wie is de Mol gekeken.
Ik vond het nooit leuk, maar omdat Nicky en Niels er niet in zitten, kijk ik het echt met zoveel plezier. Maar mijn verdachten zitten er nog steeds in. Dat betekent, mijn mol is nog steeds aanwezig. Goed, ik heb een papegaaitje die een beetje vervelend is. Dus die gaat heel even in zijn kootje. Oh nee, het kootje is daar. Goed, wat ik dus wilde zeggen is dat het 3 uur is, nou iets over 3 uur. En dat betekent dat het wel even tijd is voor een kopje thee. Ik drink heel weinig thee de laatste tijd, maar ik begin wel steeds meer thee te drinken in de Engelse stijl. Met melk en suiker. Zo lekker. Dus ik heb lekker warm kopje thee. Ik heb het koud, ik loop de hele dag al in mijn leren jasje. Maar goed. Ik ben even wat YouTube video's aan het kijken, onder andere de house tour van Nina. En de tv staat op pauze. Waarom staat de tv op pauze? Dat is raar. Ik vertrouw op havermout. Ik weet er havermout. Dat is raar. Dus ja, ik ben even op de thee tour. Gewoon even heel relaxed. Chillen. Ik moet zo meteen nog iets doen voor school en dan ga ik zo meteen mijn tas inpakken, avondeten. En ook lekker op tijd slapen, want ik ben best wel heel erg moe eigenlijk. Ik laat de kavia's eigenlijk ook niet heel vaak zien. Het is nu inmiddels een uurtje of 3. Ik heb een kopje thee gezet. En ik lig even lekker te kroelen met Noah. Die ligt eigenlijk altijd, vrijwel altijd, echt in deze kant van mijn nek. Dat doet ze ligt heel veel bij mijn vader. Dat vindt ze ook altijd heerlijk. Mous heeft het ook naar de zin. Maar eigenlijk ligt Noah altijd in mijn nek. Ze vindt het heerlijk om lekker tegen je aan te liggen en lekker te kroelen. Zo fijn altijd. Zo leuk. En Boris en Pip die liggen nog steeds te slapen. Die liggen al de hele tijd te slapen. En Noah die was aan het rondlopen en dacht, jippie. Dan kan ik je even lekker pakken en kroelen. Hoe leuk en lief. Kroelkous. Noah is echt een kroeletje. Ze vindt het heerlijk om te kroelen. Goed, ik moet nog even wat dingen aanvragen voor stage. Dat ga ik nu even doen. Kan ik jullie hier een beetje neerzetten? Top. Ik moet nu nog even wat dingen gaan aanvragen voor stage. En als ik dat heb gedaan, dan dan kan ik dus daar ook gewoon mee verder. Want die zijn dus nu niet meer geldig. Dus ik moet het nu opnieuw aan gaan vragen. Gaat me weer geld kosten. Alles kost geld op school. Niet te doen. En dan kan ik weer aan de slag. En het is heel erg koud in mijn kamer. Heel erg koud. Niet te doen gewoon. Echt wauw. Ik moet nog even een pendaar in mijn zak pakken voor mijn... Auw. Voor mijn prullenbakje. Die is leeg. Dus die moet ik even pakken. En dan ga ik heel even op school. Voor school aan het werk. En daarna moet ik even naar boven. Want we moeten de kerstspullen nog op het zoldertje gaan zetten. Dus dat gaan we zo even doen. Maar dat ga ik niet filmen, want dat wordt veel te veel gedoe. Het is trouwens laat leven. 3:30, niet te doen jongens, echt. Oh, ik ga zo daarna lekker even de honden eten geven. Of de hond, niet honden. Dan ga ik zelf eten en dan ga ik vanavond lekker vroeg slapen. En de video nog editen. Dus ik bedank jullie voor het kijken naar deze video, naar deze weekendvlog. Geen weekvlog, weekend. En dan zou ik zeggen, de weekendvlogs komen trouwens niet elk weekend. Dus je moet niet rekenen op een weekvlog en een weekendvlog. Maar hier en daar, als er wat leuke dingen gebeuren of ik heb wat dingen te melden, dan zal ik er wel een weekendvlog voor woensdag achteraan plakken. Maar ja, ik bedank je voor het kijken. Doe deze video een blauw duimpje omhoog. En dan zie ik jullie zo snel mogelijk weer bij een nieuwe weekvlog of weekendvlog. Doeg!